kunstkritiek is mij vaak om het even, omdat ik bitter weinig waarde hecht aan wat een doorsnee recensent hier zegt over een boek dat pas is uitgegeven. De klaagzang die dan steeds wordt aangeheven door zo'n zwaar gefrustreerde letterknecht is volgens mij gewoonlijk onterecht, of op zijn minst behoorlijk overdreven. Zo worden schrijvers dus kapot geschreven. Zo zegt men wel, maar dat gebeurt niet echt. Hun boeken zijn gelukkig heel gebleven en worden hier in stapels neergelegd en krijgen dan goedkoop een tweede leven. Wie bij de slechte ligt, is heus niet slecht.